down als het zo schijn bieten. En die zeil, die zingen alle zo schijn. Ik dacht van down hoe ik bieten schaffen. En dat wij dit biet. Like farben. Ik word het eerst afgans met sandpaper reinmaken, zodat dat voor wordt te fijn aanbakken. En de zesde geeft me dit, dan wordt het in chala voor praal. Zo, like waar ik dat je kan brokken bij 7 bad of een endtable, somewhere. So, eerst moet je dat met schierpapier afkleven en dan dat met elkaar erin melken. Dan ga ik wat noem je dit? De hengels, ga ik hier lot afgenomen. Zo, nu wil ik eruit aan ten vormen. En ik dus een chak voorkijpen. En dit zal hier zeer fijn aanbakken. Zo, nu wil ik aanvangen. Het wird van der zeer heet, niet als hier schieling, zo niet zo heet. En dit wil ik afkleven zodat het laatste uitmaatje. En zo dan doen wij met brugje niet zo vaak zijn. Nu wordt het al luid, zo gelijk wil ik dit nanemen, dan wil ik dat maar in Samaria's verrichten. Nu ga ik dat mes hiervoor. En dan als het hier zo wendig bieten, wat fijn draaien. En wanneer dus voor ik ga, dan wil ik dat afkleven, dan wil ik je dat wijzen. Ik wil dit hier hing ook naar voren, zodat we in een metalstoel gaan. Kan je dat in de metalstoel gaan. En nu wil ik dat hier afscheren. Hier wil ik dit afkleven, wordt het zo laat, dus dat wordt het helemaal wil je helemaal aanscheren down.
Nu wil ik met dit clear varnish, nu wil ik dat ons met sprayen met dat, zodat het niet afkleven dat. Dat is een beetje windig. Nu is dat vorig, nu wil ik je dat wijzen. Dat is een lichtgrijf. Kun je een boordstoel aan. En zo laten, dan wil ik je nog einwijzen met something else erboven. En ditmaal heb ik hier een lamp en zo'n beker. Kan je dat in a bedroom or in the living room zetten. Thanks for watching, and you worked it on Marketplace subzaten. Ik leef $60. Thank you for watching. Nu heb ik dat massvoets verkocht. Ik kreeg $60. Ik deed dat on Facebook, on Marketplace verkopen.